Ik kijk het meest naar de eerste repetitie. Want we hebben elkaar zo lang niet gezien in het echt. En daarom is het tijd dat we wat gaan doen. Nou, om te kunnen beginnen met repeteren natuurlijk. De handen jeuken me gewoon. Ik heb heel veel zin om te beginnen te werken met de cast en het koor en de band natuurlijk, die het heel gaat begeleiden. Dus ja, ik kan niet wachten. Ik heb er echt heel erg veel zin in. Ja. Ik kijk het meeste uit naar het moment dat we echt met elkaar kunnen gaan werken. Dus dat we echt kunnen gaan repeteren. En met elkaar gewoon kunnen gaan werken aan een passieverhaal. Met elkaar kunnen gaan acteren, gaan zingen. En er echt iets heel moois van kunnen gaan maken. En daarnaast kijk ik er heel erg naar uit om dialect te gaan leren. Want ja, het is me nog niet gelukt om dat eigen te maken. Maar dat gaat vast helemaal goed komen. En natuurlijk het slot, dat we dit kunnen gaan uitvoeren hier op deze prachtige locatie. Dus daar kijk ik echt enorm naar uit.